Nou, ik ben even aan het poepscheppen bij de ponies. En nou dacht ik een ontdekking. De giftigste plant die er bestaat. Yeah. De zwarte nachtschade. Echt heel gevaarlijk. Gelukkig zit er een tritsje tussen. En gelukkig ben ik niet zo slim om het net gelijk te eten. Maar deze moet eruit. Hoe? Dat weet ik nog net. Maar ik heb Geertje vregen. Geertje is de expert van planten. Dit is hem. Er zitten witte blomkes in. En er komen lietse besjes aan. Het is eigenlijk een beetje als een tomatenplant. Daar is ik familie van volgens mij. Daar. Dus die gaan we eruit scheppen. Maar ik weet net dat dat nog lukt qua energie. Hey Spidey. Zo. Ik ga even poetsen. Hey, goed zo. Het is een beetje gek, hè? Het Geert zit al vaker in, Morfaya. Hey, en Quinty en Soraya. Wendy. Hey Daisy. Lekker? Ja. Mooi zo. Goed zo. Het is spannend. Nee? Goed zo, ja. Sissy, zo ken ik er toch net bij? Oh, oh, oh. Zo? Yvonne. Hey, kom eens. Hey. Yvonne en Yvonne. Oh. En dat is haar kind, Tjalle. En dat is Sira. En Sira, kom eens, is de mem van Gea. Echt leuk. Hey. Kom eens. Hey Sira. Oh. Prachtig. Sira. En Yvonne en Tjalle.
Johnny en Pieter. En Renze Janko. En Rising Star. En Tije op het trekker. Senna. Oda op Hester. Renske op Rijntje. En Lore op Genie. Lianne en Yellow. Genie. Hester. En Rijntje. Deken ik op. Renske is klaar. Renske gaat dan op Rijntje rijden. Nou staat Yvonne haar even uit. Ja, mooi. Ja. Oké. Allemaal zwarte parels. Hester, Rijntje en Ginny. Maar één echt. Het waar werd minder. Het regent vaker. En dat waait het. En hey. Maar het is dus wat tijd om de boxen kleed te maken. Hè? Tije Rijn. Dus even wachten, hè, want Rijntje is op speelplek.
Zo groot is hij al. En dit is Frida. Met Tjerk. Hey Tjerk. Hey Frida. Hey. Rising Star. Rensie, Janko en Pieter. Hey. Sjors. Hey Sjors. Hey Sally. Dat is Tekla. Hey. Hallo. Ze is onder de modder. Hey. En die hebben we karakterieden. Dus Hester, Rijntje en Ginny. Hey Klaske. Lina. Hey. En daar. Lianne. En Yellow. En Rijn. En Oda. Nou, ik zal even helpen. Ik heb even thee het voen. Klinkt wat raar, want ik lees heel soort. Hey ponies, daar is deze. Dus ik heb kruiden pakt, skepke, rutskep, want hier is een zwarte nachtschade. Jullie zetten daar overal besjes aan. Maar dan moeten er dus zo weinig mogelijk besjes vallen. En hey, die is wel herkenbaar. Tja, dat is hem. Joeke. En Kiki.